messages on your phone again. On behalf of the entire crew, thank you for flying KLM. It was a pleasure having you on board with us today. We wish you a good stay in the Netherlands or a pleasant onward journey. We hope to see you again soon. Welkom in Amsterdam. Blijft u alstublieft nog even zitten totdat de verlichting stoelriemen vast uit is. Let op, bij het openen van de bagagebak er kunnen spullen verschoven zijn en eruit vallen. U kunt nu de netwerkverbinding op uw telefoon weer aanzetten. Namens de gehele crew hartelijk bedankt dat u met KLM heeft gevlogen en fijn dat u vandaag bij ons aan boord was. We wensen u een goed verblijf in Amsterdam.